En wat wil nu het geval? Duizenden vacatures in de bouwsector raken niet ingevuld. De Vlaamse Confederatie Bouw brengt het nog maar eens onder de aandacht. Er wordt vooral gezocht naar hoogopgeleide, naar ingenieurs. De bouw is een technologische sector geworden met grote vraag naar kennis over de nieuwste evoluties in wetenschap en techniek. Dat konden we zien op een bouwplaats in Leuven. Aan het ziekenhuis van Leuven wordt een centrum voor protontherapie gebouwd. Een bunker met dikke wanden en een complex buizensysteem. Wat we hier zien, is de start van al de buizen waar de leidingen door passeren. De complexiteit ervan is dat de buizen niet van links naar rechts mogen gaan door één bepaalde wand. Ze moeten dus in drie dimensies verschuiven, van links naar rechts, van voor naar achter, om de straling eigenlijk tegen te gaan. Voor de start van de bouw is er een computermodel gemaakt waar exact gepland werd hoe de kilometers aan buizen moeten lopen. We maken het model van het gebouw eerst virtueel om op de werf zelf fouten te kunnen opsporen alvorens dat er op de werf daadwerkelijk iets uitgevoerd wordt. Voor dit werk heb je de juiste profielen nodig. En die zijn vandaag moeilijk te vinden. Er zijn heel wat vacatures in de sector. Bij bouwcontractors hebben we toch een 50-tal openstaande vacatures. We spreken toch nog altijd over de ingenieursprofielen die we zoeken. Omdat het virtueel bouwen vereist toch nog altijd enige bouwkennis. En noties van materialen, bouwkunde en dergelijke meer. De werkuren zijn soms een drempel voor hoogopgeleide. Want werken in de bouw betekent heel vroeg starten. Maar deze ingenieur is tevreden met haar keuze. Omdat het een zeer interessante sector is, toch wel. Want je ziet elke dag het resultaat van je werk. Je ziet dus de gebouwen elke dag groeien, zal ik maar zeggen. En afgewerkt geraken. En dat heb je in andere sectoren veel minder. En ook de combinatie van een kantoorjob met echt buiten, praktijk. Dat is wel zeer interessant.